De wijk Woensel-West is een impulswijk en heeft in Eindhoven een slechte naam. Dat blijkt niet alleen door voortdurend negatieve publiciteit. Voorbijgangers in het centrum van Eindhoven hebben dan ook snel een mening als het gaat om Woensel-West. Aan een wijk waar mensen wonen met lage inkomens, veel buitenlanders, prostitutie. Kamp en tuig en al vechten en zo en al ruzie maken en zoiets allemaal. En... Oh, aan de horen, ja. Ja, Woensel-West is een oude buurt. Wat inhoudt dat er oude huizen staan, dus de huren zijn redelijk laag. Dat houdt in dat er veel mensen met minima komen trekken hier naar de wijk toe. Dus je krijgt echt een verzameling van mensen die een beetje allemaal in dezelfde soort situatie zitten. Slechte wijk, had ook een slechte naam. Er waren heel veel drugsbanden hier. Er was criminaliteit heerste hier erg. De woonomgeving was hier slecht. Er waren geen speelgelegenheden voor kinderen. Er was letterlijk helemaal niks. Toen kregen we zelfs een groep Antillianen nog die de boel terroriseerden. Mensen aanvielen en lastig vielen. Dus het was een hele grote groep en toen was het echt ook onveilig in de wijk geworden. Woensel-West is in ieder geval een veelzijdige, dynamische en ook een oude wijk, waar je de verbondenheid met Philips nog in bijna iedere straat kunt voelen. Van oudsher kent de wijk een aantal problemen. Ook in het verleden was de werkloosheid extreem hoog. Al in de jaren 80 werden er projecten georganiseerd om inwoners van de wijk meer kans te geven op betaald werk, waarbij tegelijk een aantal huizen werd gerenoveerd. De wijk heeft problemen die niet kinderachtig zijn. De prostitutie, die altijd werd gedoogd, zuigt drugsverslaafden en illegale handel aan. Mensen voelen zich niet langer veilig en trekken, als het even kan, weg naar andere wijken in de stad. En waarom? Dat werd dan niet gezegd. Maar ik kon zelf onderhand wel een beetje snappen waarom ze weggingen. Er zijn nog zat mensen die hier zijn gaan verhuizen, want kinderen mochten in deze buurt opgroeien. Als de vrouwen s'avonds de boodschappen gingen doen of ze waren s'avonds ergens naartoe geweest en ze kwamen thuis, werden ze onderweg aangehouden. Van een wisschat. Dat het aantal verslaafde hoertjes die hier liepen, die kwamen hier dus in de straat lopen. Overal in de wijk begaven ze zich, klampten de mannen aan. Je had drugsdealers er rondom, zwervers had je rondom, alcoholverslaafden, van alles en nog wat. Dus op een gegeven moment waren dat er veel te veel. De vervuiling die daar ontstond, het aantreffen van condooms, naalden. Het was één vieze grote bende. Kinderen werden lastiggevallen op hun eigen speelterrein. Je zag plaatsen, je zag drugsbanden, je zag drugscafés ontstaan. Want er werden vanuit cafés werd hier in de wijk ook behoorlijk gehandeld. En al met al zag je een steeds grotere groep verslaafden in de wijk die hier 24 uur per dag aanwezig was. De tippelzone is nog altijd omstreden. Een groot aantal bewoners protesteert dan ook heftig tegen prostitutie aan de rand van de wijk. Ik zeg, als je hier wegjaagt, dan verleg je het probleem. Ik laat mijn kinderen ook nooit buiten het plein spelen. Alleen door camera's. Door de politie en zeer zeker door het alert zijn van de bewoners, want die moeten het aangeven wat hier loos is, hou het onder de duim. Waar het om gaat is dat de bewoners weer lekker wonen in Woensel-West.
Daarvoor is het nodig dat ze elkaar goed kennen en meer contact zoeken. Dat ze samenwerken waar het nodig is en weer zelf verantwoordelijk zijn voor de juiste sfeer in hun straat, buurt of wijk. Gelukkig zien de bewoners zelf een lekker sfeertje ook wel zitten. En ze houden ervan om een feestje te bouwen. En hebben tot slot ook allemaal zo hun eigen mening over Woensel-West. Je kan het niet bedenken, zo'n verschil in deze wijk zitten. En dat maakte wij deze wijk spannend, leuk om er te wonen. En... Ik vind het heel fijn, prettig. En zo, wij willen daar absoluut niet meer weg. En dat is ons stukje, ons huis. En ik denk, ik doe hem straks al, ongeacht welk huis ik hier heb, een mooi huis is gebouwd. Blijft er altijd Woensel-West. De naam blijven we altijd houden, daar raken we nooit kwijt.